Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Fijn dat u weer kijkt naar Aan Tafel Bij. En de tafel die staat deze keer bij Bar Salut in Axel. Waarvoor dank natuurlijk. Bakje koffie, bakje troost, bakje pleur, wordt ook nog wel gezegd. Geen zuivere koffie, koffiedik kijken. Nou ja, er zijn heel veel uitdrukkingen met koffie. En koffie zit in ons leven. Iedereen drinkt, of bijna iedereen drinkt koffie. En we denken er eigenlijk niet zoveel bij na. En wat wel heel leuk is, in Zeeuws-Vlaanderen is het ritueel van koffie drinken wel heel bijzonder. Dan gaan we nu eerst even een stukje laten zien. Dit is natuurlijk mijn hobby. En ik hou van de streek, dat mogen we duidelijk zien. En wat ik nu eens leuk vind, is ik leer nog altijd nieuwe dingen. Bij mijn boekhouder werkt een nieuwe jongen, verliefd geworden op een Zeeuwse, zelf geen Zeeuw, is naar hier verhuisd. En die vertelt aan Michael, ik moet ontzettend wennen aan de manier waarop jullie koffie aanbieden. Ja, hij zegt, ik dacht dat het aan mijn schoonvader lag, maar ik hoor het zo vaak. Ik zeg, wat dan? Nou ja, dan word ik voorgesteld aan mijn schoonvader. En zo'n man zegt dan gewoon tegen je, moet je koffie? He, niet hij zin in een bakje koffie? Wil je een bakje koffie? Moet je koffie? Ik zat te trillen in mijn stoel. En vervolgens ook niet, goh, wil je er iets in? Nee, moet je er wat in? Ja, ik zeg, ik weet niet, hoe denken jullie erover? Hoe is dat bij jullie? Hetzelfde, ja, ik was er al bang voor, ja. Ja, en hij zei ook, ik heb hier een keer ook al een antwoord gekregen op de vraag, goh, hoe drinkt u uw koffie? Die zei, dat had ik nooit hier verwacht. Ik zeg, wat dan? Nou, ik vraag aan de klant, goh, koffie, ja, hoe drinkt u hem? Met een migratieachtergrond. Ik zeg, met een migratieachtergrond? Wat is dat dan? Ja, zwart. Maar sorry, maar je kan toch nog een zwarte koffie? Zei hem toch? Hij schrok ervan. Mijn gast, Barry Groenewoud van Blitz Coffee & Tea, die weet alles van koffie. Welkom Barry. Dankjewel. Je bent een echte barista, hebben we ook al gezien, want je hebt voor ons een lekker bakje koffie gemaakt. Waarvoor dank natuurlijk. Even om te beginnen, wat vind jij zo bijzonder aan koffie? Want je wijdt er je hele werkzame leven zo'n beetje aan. Zeker, ik heb ruim 30 jaar in de horeca gewerkt. Voornamelijk in de bediening en de laatste 5 jaar met name als barista. Koffie is gewoon een waanzinnig product. Het wordt ontzettend veel gedronken. En een heleboel dingen weten we nog niet van koffie. Ik dacht zelf ook dat ik heel veel van koffie wist. Totdat je eens een keertje je eigen gaat verdiepen en dan blijkt dat je heel weinig van koffie weet. Dus, wat weet jij nu van koffie, wat wij moeten weten? Consistentie. Dat moet je even toelichten. Consistentie is het belangrijkste bij koffie. Je moet zoveel mogelijk variabelen eruit halen. Iedereen zet koffie op een andere manier. Iedereen doet het met andere apparatuur, andere handelswijzen, andere temperaturen, andere water, noem het maar op. En als je daar zoveel mogelijk variabelen uithaalt, krijg je altijd de perfecte kop koffie. En dat is hetgene wat we nastreven. Maar dat doet de barista eigenlijk. Dat doet de barista. Maar goed, jij bent nu eigenlijk geen barista meer, want nee. jij levert koffie aan de horeca, aan de groothandel, aan bedrijven. Ja. Dus ja, op die omstandigheden waarop zij koffie maken, ja, daar heb je eigenlijk geen grip op. Nou, wel. Toch wel? Ja, bij alle nieuwe klanten die bij ons komen, bied ik altijd een koffietraining aan. Dus dan ga ik altijd op locatie. Okay. Want je moet niet vergeten, de koffie die wij verkopen is niet alleen een visitekaartje voor het bedrijf naar de gast toe, maar is ook ons visitekaartje. Ja, natuurlijk. Ja. Want als de koffie op het bedrijf niet te drinken is, ja, dan zeggen ze, goh, die Blitz koffie, dat is helemaal niks. En er staat bij, de koffie is van Blitz. Precies, nou dat is niet lekker, die moeten we niet hebben. Okay. Dus daarom zorg ik er altijd voor dat de koffie perfect gezet wordt. En we komen regelmatig, ik probeer 1 keer per kwartaal zeker even terug langs te komen. Om eventjes alles aan te scherpen. Dan gaan mensen uit, er komen mensen bij, er wordt wel eens wat vergeten. Dus dan proberen we altijd, dan ga ik zeker even langs om weer eventjes alles scherp te stellen. En dan doe ik een smaaktest? Nou, zeker, zeker. Daar beginnen we mee. Alright. Hey, even voor we verder gaan over jullie plannen die je allemaal hebt. Even over de toekomst van koffie. Want gezien door de klimaatverandering en zo, er worden best wel een beetje, verhalen over koffie dat het eigenlijk helemaal niet meer zo goed gaat met die koffieplanten en zo. Hoe kijk jij er tegenaan?
Maar goed, als je kijkt naar bijvoorbeeld wijn. De druif is ook zo'n dingetje. Ja. Ik verwacht eigenlijk zelf in de komende jaren dat zoals het klimaat langzaam een beetje opschuift, zal waarschijnlijk de koffie ook al een beetje gaan opschuiven. Dus ik verwacht eigenlijk Geografisch bedoel je? Ja. Dat we Nu hier- alles is het rond de even. Nu is alles rond de evenaar. Daar wordt koffie geteeld. Hè? Dus een praatje over Brazilië, Afrika, Ethiopië, Indonesië. Dus alles zo een beetje rond de evenaar. Ja, misschien als het daar te droog gaat worden, dat we langzaam iets meer naar het noorden zullen opschuiven. Het noorden of het zuiden? Ja. Oké. Ik bedoel, ik weet dat er in Amerika wordt er nu ook al, in Noord-Amerika wordt er ook al voorzichtig aan koffie geteeld. Het begint in het zuiden van Spanje beginnen ze ook al met koffie te telen. Dus ik verwacht eigenlijk dat het gewoon uiteindelijk misschien wel zal opschuiven. Alright. Dat levert dan ook weer, als het gaat over vervoer naar Europa van koffie, dat heeft ook weer zijn voordelen. Absoluut. Want nu moet het altijd van ver komen. Ja. Dus dat is dan, oké. Ja, alles wat lekker is, komt van ver, hè? Ja. Zo kun je het ook nog zien. Maar jullie willen ook klimaatneutraal zijn. Klopt. En circulair en zo. Dus dat als het van dichterbij kan komen, dan is dat in ieder geval beter. Dat zou alleen maar gunstiger zijn. Ja. Oké, nou we zijn aangekomen bij het woord klimaatneutraal. Ja. Want jullie hebben een hele duidelijke missie als bedrijf. En klimaatneutraal is daar een onderdeel van. Hè? Ja. Jullie gaan binnenkort op een nieuwe manier koffie branden. Ja, wij hebben de grootste elektrische brander die op dit moment te verkrijgen is aangeschaft. Die wordt op dit moment door Giesen in elkaar gezet. Het is een fantastisch mooi apparaat. Het is een 15 kilo brander. Die dus niet met fossiele brandstof, zoals bijvoorbeeld op gas, zoals de meeste branders op dit moment werken. Zo werkt hij dus niet. Hij werkt dus puur op hete lucht en inductie. Oké. Ja, en dat gaat allemaal via onze eigen zonnepanelen. Dus in principe hebben wij niemand meer nodig. Alleen de zon. Ja, als de zon schijnt. Als de zon Mensen, schijnt, ja, precies. Die schijnt natuurlijk niet altijd, maar goed, Nee. dat kun je weer oplossen met batterijen en zo waarschijnlijk. Ja, precies. En dat is wat jullie ook gaan doen. Ja, dat is exact wat we gaan doen. Ja. Oké, als ik dan aan klimaatneutraal denk, dan komen er natuurlijk nog andere dingen om de hoek kijken. Want ja, vooralsnog komen die bonen gewoon uit van rond de evenaar. Waar halen jullie ze allemaal vandaan trouwens? Nou, in principe, dus je hebt 3 geografische gebieden: Zuid-Amerika, Afrika en Azië. Daar komt de koffie vandaan. Dat heeft ook allemaal zijn eigen smaakprofielen. Dus als je kijkt naar Zuid-Amerika, ga je echt op de chocolade-notentonen zitten. Afrika zit hoog op zijn citrus. En Azië, je zal het misschien niet verwachten, heeft een heel erg kruidige smaak. Oké, nou, nee, dat is niet zo verrassend inderdaad. Maar jullie halen ook je koffie uit alle 3? Uit alle 3 de gebieden, ja. Okay. En in principe wordt, en dat doet iedere koffieleverancier, maakt daar zijn eigen blends van. Dus die gaat van alles mengen om voor hem de perfecte smaak te krijgen. De blitzsmaak, zeg maar. Ja, precies. Ja. Dus we zijn nu in het proces om in Afrika met name veel koffiebonen te halen. Want het mooie daaraan is, er is op dit moment een heel groot, supermodern zeilschip die grote vracht kan verschepen van Afrika naar Europa. Oké. Dus als het gaat over klimaatneutraal, dat levert dan ook een enorme bijdrage. Ja. En de productie van koffie, ik weet helemaal niet, is dat een beetje klimaatneutraal? Of komt daar heel veel, weet ik veel, water of bestrijdingsmiddelen of wat er nog bij kijken? Water. Oké. Het kost ontzettend veel water. Ik heb toevallig er onderzoek naar gedaan. Om 1 kilo ongebrande koffie, dus de groene bonen koffie, te produceren, heb je, schrik niet, 21.000 liter water nodig. Voor 1 kilo? Voor 1 kilo. Wauw. Ja. Dus dan praten we over het moment van kiemen van het plantje tot de pluk, de best die gewassen wordt en uiteindelijk in productie gaat. Maar dat is dus een gigantische milieu-impact. Ja. Zijn jullie daar ook mee bezig? Zeker, ja. We zijn, op dit moment zijn we in onderhandeling met Just Dig It. Zeg maar niks. Maar... Ja, dat is dus een organisatie die een aantal jaren geleden is begonnen met name in Afrika, het naam zegt het al, te gaan graven. Just Dig It. Wacht, it does ring a bell. Ja. Daarmee krijg je dus gewoon terugwinning van water. Want de aarde wordt dan weer steeds groener. De condens, regen, alles heeft daarmee te maken. Alles draait
In dat geval omgraven en vergroening en daar dus weer water. Nou hoor ik jou steeds Afrika zeggen. Ja. Maar ja, je haalt je bonen ook uit het oosten en het westen, zeg maar, uit Zuid-Amerika. Ja. Zijn daar ook dat soort initiatieven aan de gang? Het staat nog allemaal in de kinderschoenen. Dus ze zijn er zeker wel mee bezig. En wij proberen dat op de voet te volgen. Wij kunnen op dit moment garanderen, zodra het de grens over is, dus zodra het in Europa is, vanaf dat moment kunnen wij het volledig klimaatneutraal behandelen en produceren. Het eerste stukje, dat is nog steeds wel een moeilijk dat is lastig, ding. Dat is lastig. Okay. Maar dat gaat komen. Hè. Het gaat allemaal zo snel tegenwoordig en het staat niet stil. Nee. Het tweede onderdeel van jullie claim is circulair. Ja. En ja, het leuke is dat jullie de koffiedrap of de koffiedroes, zoals jullie het noemen, daar doen jullie ook iets mee. Hè? Ja, klopt. Want normaal wordt dat weggegooid? Weggegooid. Of het groene afval? Ja, kan gewoon in het GFT. Mm-hmm. Wij halen de koffiedroes terug op bij de klant. Dat gaat via een afvalverwerkingsbedrijf. Mm-hmm. Dus vanaf de klant laten wij het naar een verwerkingsbedrijf brengen. Mm-hmm. Die voegt daar een rietsuiker aan toe. En daardoor krijg je een soort emulsie die je dus in vorm kan gieten. En wij laten daar de spotten van gieten. Waarin dus de koffiebonen weer gestort kunnen worden, verzegeld kunnen worden en terug naar de klant gaan. Dus in principe krijg je je koffie terug in je eigen koffie. Dus je maakt verpakkingsmateriaal ervan? Ja. Oké. Ja. En ik heb begrepen dat jullie daarna ook nog weer, als die potten zeg maar leeg zijn, dan halen jullie ze weer terug. Ja. En wat doe je er dan mee? Die worden gereinigd, dus die worden gespoeld. En daarna gaat er dus de koffiedroes gaat dus weer terug in de container, die komt naar ons. De koffiedroes gaat naar het bedrijf. De potten die worden gereinigd. Okay. En daar gaan weer de gebrande koffiebonen in. En zo komen ze weer terug naar de klant. Nou heb je op een duur wel genoeg koffiepotten, denk ik dan. Dan heb je nog weer die droes over. Wat gebeurt daar dan weer mee? Uiteindelijk heb je te veel, denk ik dan. Ja, het is sowieso... De pot is biologisch afbreekbaar. Okay. Dus daar staat een houdbaarheid op van 5 jaar. Dus na 5 jaar moeten ze weer terug gerecycled worden. Dus dan moeten weer nieuwe koffiedroes aan toegevoegd worden. Dus in die zin is het circulair, zeg maar. Ja. Oké, mooi. Mooie ontwikkeling. Zeker. Maar jullie missie is nog meer omvattend. Want wat dat betreft zijn jullie ambitieus, zullen we maar zeggen. Want behalve duurzaam of klimaatneutraal en circulair, moet het ook nog lokaal en eerlijk. Hoe vullen jullie dat in? Dat lokaal en eerlijk? Ja, nou ja, lokaal zijn we natuurlijk sowieso wel. Hè. Zeker hier in Zeeland. Ja, hier in Nederland. Ja. Okay. En in Nederland. Dus zoals het er nu naar uitziet, worden wij de eerste dus klimaatneutrale branderij van Europa. Mm-hmm. Dus dat is natuurlijk een supermooi iets. En eerlijkheid is bij ons heel belangrijk. Transparantie moet heel duidelijk zijn. Wat kost ons de bonen? Wat kost het ons om te produceren? Wat kost het uiteindelijk de klant? Maar er moet voor de rest geen poeha omheen zetten. Geen wassenneuzenverhaal, geen prijsopschalingen en dergelijke. Wij gaan gewoon voor een eerlijk verhaal. Zo vullen jullie dat in? Ja. Want ik zat zelf te denken aan eerlijk in de zin van dat je een eerlijke prijs betaalt aan de producenten van de bonen. Dat sowieso. Want dat gaat natuurlijk vaak mis in koffiebranderijland. Laten we eerlijk zijn, dat weten we. Er zijn wel keurmerken. Maar hebben jullie dat trouwens ook? Dat je deelneemt aan een keurmerk om die koffie te halen? Nee, dat nog niet. Dat ligt natuurlijk wel. Kijk, die onderhandelingen die moeten allemaal nog gaan starten. Dus uiteindelijk zullen we daar zeker... Kijk, bio is er voor ons natuurlijk sowieso heel belangrijk. Ja. Daarnaast is het ook zo dat door onze klimaatneutrale branderij we ook in aanmerking komen voor een Green Key certificatie. En Green Key zit er nu in totaal zo'n tussen de 5.000 en 6.000 klanten in heel Nederland die daarbij aangesloten zijn. En de verwachting is dat die per jaar met 2000 klanten gaan groeien. Dus even terug naar de eerlijke prijs voor de telers, zeg maar. Hoe zijn jullie daar ook mee bezig met dat onderdeel? Nou, het is een lastig verhaal. Want om goed te zien waar je mee werkt, zal je er naartoe moeten. En die kans hebben wij nog niet gekregen. Ligt wel in de planning, dus we willen wel in het komende jaar... Dan ga je met dat zeilschip mee terug? Nou ja, of met een roeiboot. Nee. Dat zou ik niet doen. Nee, maar we willen er wel naartoe en we moeten gewoon zien waar die bonen vandaan komen. Ja. En hoe de arbeidsomstandigheden zijn en inderdaad wat de prijzen zijn. En daarin moet het gewoon een eerlijk verhaal worden. Dat kostte de bonen, dat kost de productie.
Dat kost de klant. Maar dat is work in progress. Ja, als ik zeker. Zo, zeker als ik ja. het zo zie. Ja. Oké. Toch nog even daarop aansluiten, want jullie hebben ervoor gekozen om hier te branden. Ja. In het kader van het eerlijke verhaal. En dan bedoel ik meer de eerlijke prijs voor de bonentelers. Je zou het ook daar kunnen laten branden. Dan hebben zij meer marge. Ja. Heb je daaraan gedacht? Of is dat ook nog work in progress? Nou, ja, god. We hebben er al over nagedacht. Maar je moet het zo zien. Kijk, wij branden 15 kilo per keer. Ja, dus wij kunnen maximum 60 kilo per uur draaien. Dat is elke keer 15 kilo. Om die kwaliteit te kunnen waarborgen, moeten we daar gewoon nu... Wij staan daar zelf op. Er staat een brandmeester bij. De kwaliteit wordt getest op het moment dat de groene bonen binnenkomen. Gaat in proces en na het proces worden ze weer gecontroleerd. Ja. Dus bij ons is dat echt wel ook wel een groot kwaliteitsdingetje. Waarin we... En die mix hè, waar je het over had, Ja. die blend, doe je dat na het branden of is dat voor het branden al? Dat gebeurt tijdens het branden. Dus je wordt, dan mix je al zeg maar alles. De groene bonen worden al gemengd, zeg maar. Ja, dus dat kun je natuurlijk ook weer niet. Dat zal ook moeilijker zijn. Nou, het ligt eraan. Kijk, je hebt 2 soorten koffiebonen. Je hebt de Arabica, wat bijna 100%. De meeste mensen, zeker hier in West-Europa, heb je voornamelijk 100% Arabica. Daarnaast heb je ook Robusta. Nou, Robusta is een kleinere boon en die is wat pittig. Die geeft wat meer punch eraan. We hebben dus ook een blend waarin 95% Arabica zit en 5% Robusta. Dus voor espresso, cappuccino is dat echt net even die extra punch. Dat moet je wel apart branden. Dat is natuurlijk een verschillende grootte van bonen is. En die meng je dan daarna. Alright. Als ik op Google ga zoeken naar Blitz, dan kom ik eigenlijk heel veel Blitz koffies tegen. Ja. Wisten jullie dat? Ja, zeker. Oh, ja. Oké. Gelukkig maar, want ik dacht van, goh, dus het zal toch niet zo zijn dat ze straks een proces aan hun broek krijgen van Blitz koffie uit Rotterdam en weet ik het allemaal. Nee, we hadden natuurlijk ook ooit nog eens een keer een Wendy's hè, in Nederland. Ja, dat bedoel ik. Dus, nee, maar goed, daar hebben jullie over nagedacht. Nee, maar we zitten ook in een heel andere tak. Oké, goed. Ik vind het ook wel leuk dat we hier nou jullie koffie kunnen drinken. Zeker. Lekker koffie trouwens. Ja, dankjewel. Barry, ik wou jou hartelijk danken voor je verhaal. Ja, heel graag. En ik vind het een hele mooie ambitie die jullie tentoonspreiden. In de zin van klimaatneutraal, circulair, lokaal, eerlijk. Voor een deel nog work in progress. Maar goed, tuurlijk, als je de ambitie al niet hebt, dan kom je nergens. Dan kom je nergens. Nee. Dus ik wil jou hartelijk danken voor je verhaal. Succes wensen. Heel graag. En beste kijkers, blijf vooral kijken. En tot de volgende aan tafel bij.